je stem moet net als poes zijn. Ja, zo. Zie? En rennen weg. Ja, ze rennen weg. Daar is er nog één. Waar? Oh ja! Het zijn er 3. Hoe kunnen wij die niet zien? Die zit daar toch gewoon de hele tijd. Ja! Het is... Dat weet ik, dat zag ik net. Echt? Oh ja, en die zit in de hoek. Die slaapt. Oh. Oh, die zit ook goed. Mama zegt miauw miauw, zeg miauw. Miauw, miauw. Misschien de naam is miauw, miauw. Nee, zeg maar miauw miauw. Ik wil dat Miauw, hier miauw. Oeh. Miauw, miauw, miauw. Miauw, miauw. Weer een hondje. This is baby, I think, anak. Oh. Kijk hoor, ze kijkt naar mij hoor. Mag ik kijken? Daar bij de raam kijken. Oh, die gaat naar binnen! Wat is zo'n motor ging naar binnen? Mama, de motor ging naar binnen. Ja, dat is zo. Hey, laat het opletten. Ja, dat doe je tegen anderen roepen. Dan komt er niet één onder de boom staan. Maar zie je dat? Kijk. Oeh, zijn er 2. Ik zie hem daarin stoppen. Nou, straks maak je weer een foto. Smile. Fijn. Smile, baby. Say cheese. Kom hier. Ik wil jouw eieren. En hij kan niet komen. Heel groot. En dat baby, pardon? Huh? Dat Nee, dat is niet van ons. Dat hoort hier niet bij. baby pardons en dat. Dat in die pot. Nee, dat zijn, Wat is dat? dat zijn fretten. Je moet cookie hebben. Je moet cookie hebben. Baby. Ik ga daar achter er eentje. Oh, varken. Ja, hier. Twee kleintjes. Daarachter is er eentje. Mama, daarachter is er eentje. Daar, hier dan. Angela, Angela, die kip. Ja, die zijn gewoon boven.
Nee, dat is Boven op vark. Hij stond op de varken. het. Het is ertussen. Ja, het zit die teen. Oh ja, je zal onder gaan liggen. Vier jongen hebben ze. Ze worden vlees, Annika. Baby slapen. Zie je de baby bewegen die beetje groter? Ja, die is goed. Eeuw. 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 Ik zag eentje poepen. Oh mijn god. Wat doe hij deed? Zijn ogen waren blind en dan ging hij al de onderkant van zijn ogen open draaien. Oh waar. Ik ben mij wat anders. Oh nee, hij lijkt boos. Waarom lijkt hij boos? Dit is boos. Waarom? Hier wil je klaar foto's maken. Oeh, oeh. Hala, je ogen rolt. Wat zeg je dat? Dat bedoel ik daarmee, dat bedoel ik daarmee. Hala. Ik zag dat. Oeh, oeh. Ik heb jou 1000 miljoen zaadjes als jouw hoofd eenmaal Ja. We zijn allebei in één kooi. Oh, hier. Echt wel. Er zit een muur daar. Ja, maar dan kunnen we naar elkaar toe gaan. Monica, we zijn hier in dezelfde. We zijn in het park. Hala. Ik laat straks net zo'n foto, video zien. Ze heeft gepoept. Ze heeft staart omhoog gedaan en pok. Pardon. Ja, de boom. Wat komt er?